Dag familie, dag lieve Ewe, dag lieve Olia. Ik heb jullie al een hele tijd niet gezien. En ik mis jullie natuurlijk heel erg. Maar ja, we mogen het huis niet uit en we mogen de straat niet op. En we mogen alles niet van, uh, vanwege het coronavirus en dus ik dacht, ik doe even zo de groeten. Maar ik dacht, dan moet ik het wel op een beetje leuke manier doen. En toen dacht ik, weet je wat, ik ga jullie gewoon een verhaaltje vertellen. Ik heb het opgeschreven, dus ik ga het voorlezen. En het is een verhaaltje en kan je dan lekker straks even afdraaien. Kan je voor het slapen gaan. Dan begint hij. Er was eens een kabouter die veel te groot was voor kabouterland. Hij heeft hele grote voeten en hij heeft hele grote handen. En hij heeft een veel te grote muts. En alle andere kabouters zeiden: Jij bent geen echte kabouter. Jij bent veel te groot. Eigenlijk hoor jij niet in kabouterland. En dat vond de kabouter heel erg. Dus hij pakte zijn veel te grote koffer en hij deed daar zijn veel te grote overhemden in. En zijn veel te grote broeken. En zijn veel te grote tandenborstel. En zijn veel te grote handdoeken. En hij ging weg op zoek naar een land waar hij wel paste. Ja, uh, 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 ga naar reuzenland, zei de meneer van de spoorwegen die daarover ging. Nou, want die wees iedereen altijd de weg, dus ook deze reuzenkabouter. Maar ja, hij kwam daar dus aan in dat land van de reuzen. En hoewel hij voor een kabouter veel te groot was, was hij qua reus eigenlijk weer veel te klein. Want ja, hij had namelijk veel te kleine voeten en veel te kleine handen. En hij had ook een veel te kleine muts qua reus. En alle reuzen zeiden: Jij, jij bent gewoon geen echte reus. Je bent veel te klein. Jij hoort niet in het reuzenland. Dat vond de reus heel erg. Dus hij pakte zijn veel te grote, maar ook veel te kleine koffer. En hij deed daar al zijn veel te grote, maar ook veel te kleine overhemden in. En zijn veel te grote broeken, die veel te klein waren als je ze naast de reuzenbroeken legde. En zijn veel te grote, maar ook veel te kleine tandenborstelen. En zijn veel te grote, maar ook eigenlijk veel te kleine handdoeken. En hij ging weg. Op zoek naar een land waar hij wel paste. Ja, ja, nou ja, ik heb me vergist, zei de man van de spoorwegen die daarover ging. Ja, ik, ik dacht dat je naar de reuzen moest, maar dat was een verkeerd reisadvies. Ja, maar waar moet ik dan wel zijn? Vroeg de veel te grote kabouter, of liever de veel te kleine reus. Nou, ja, ja, eigenlijk is er geen land voor jou, zei de man van de spoorwegen. Hmm. Ondertussen was er wel een probleem in kabouterland. Nu de veel te grote kabouter weg was, kregen ze van alles niet meer voor elkaar. Niemand kon het dak repareren van de kabouterhuizen, want daar konden de kabouters niet bij. En niemand kon de appels plukken, want niemand kon daar weer bij. En niemand kon de wolken krabben, dus was het nooit meer regen, want niemand kon daar weer bij. Ja, we moeten de veel te grote kabouter terug, zeiden de kleine kabouters. En ze gingen naar het spoor. Want daar moest hij zijn, ja. Ondertussen was er wel een probleem in Reuzenland. Want punt is: niemand kon de muizen vangen, want de handen waren veel te groot. Of de muggen vangen lukte ook niet, of de schoorstenen vegen, want ze waren veel te groot om door de schoorsteen te gaan. We moeten die veel te kleine reus terug, zeiden de grote reuzen. En ze gingen naar het spoor, want daar moest hij zijn. En daar zat hij ook verdrietig te zijn, omdat hij nergens hoorde. Ja, daar kwamen de kabouters. Uh, je moet met ons mee, want de wolken moeten worden gekrapt. En daar kwamen de reuzen. Je moet met ons mee, want de muggen moeten worden gevangen. Nou, dat werd nog een hele ruzie. Huh, want uh, van een ruzie van de kabouters tegen de reuzen. En omdat de reuzen het bijna wonnen van de kabouters, omdat reuzen nou eenmaal veel groter en sterker zijn, ging het bijna mis, bijna. Want toen stond de veel te grote kabouter op. En hij zei, uh, ik weet het. We heffen kabouterland op en ook reuzenland. En we maken er één groot communistisch koninkrijk van. Voor kabouters en reuzen. En dan kan ik al jullie muggen vangen. En muizen en wolken krabben. En zo gebeurde het. En zo werd de grote kabouter, die ook de kleine reus werd genoemd. de allereerste koning van kabouter-Reuzenland. Of reuzen-kabouterland, daar zijn ze nog niet helemaal uit. En ze leefden. Nog heel lang, heel groot en heel klein, maar vooral heel erg gelukkig. Einde. Ik zie jullie gauw, dag.